En dus Brian gewoon niet plukte. En als ze niet gewoon plukken, betekent dat ze die gewoon aanvullen die waardigheden. En ik vroeg de voorzitter en de vice-oppervlakkers natuurlijk. En onze grootvorst, die weet zich een mooie shake op de meneer Schaapkoks. Schaap, een beetje de vuur hier op de achtergrond, dat u kent dat. Ik weet het zeker, denk ik. Beste Brian, we gaan als allereerst, en dat zal de voorzitter doen, die prachtige steken, die prachtige veren, die ze vol trots dit jaar gedragen hebben, zo'n wie af, door iedereen opgemerkt koos werden, die overig afnemen. En ik vraag aan onze voorzitter Frank om die steek af te nemen. Er is het begin en het eind en ik wil u bedanken, maar ik nodig toch deze badge, gewoon badge aan. En dan volgt onze vice-opper, want een beetje, ja, helemaal goed. Dat iedereen het ook kan zien. Die ook die shortketting, met die naam en over het jaartal, het gaat dus 8 jaar, maar het jaar is het nooit meer vergeten, om de prinsenketting af te nemen. En dan is het aan onze grootvorst, de heer Schaapkoks, om zich ook denken op die waardigheid, maar ook die macht over ons Wijlerstad, die ze gekregen hebben op zaterdag 10 februari 2018, om zich die af te nemen. Ook dit wie van Schaapkoks gaat niet zeggen, en dat mag allemaal getuigen van zich. Nou Brian, ik heb altijd gezegd, degene in de Prinsmotief in de Wereldstad, dit ontwikkelt zich geweldig. Dit is verhuisd van Eindhoven naar Houten. In Utrecht heeft ze altijd gezegd, ik schat in als we een wat slotvereniging hebben en ze hebben in nu het gans programma volk en brood, het zich verder te rechten. Bedankt voor het inzet en heel veel succes met het studie. Dank u wel, en we zeggen dan weer gewoon Brian Bekkels. En Brian is prins af, voorlopig los, leiden en loslaten, dat is heel niet leven. We gaan hier een truck neerzetten, weer vragen in de buitenmarges afmars. En dan laten we de helemaal over aan de sociëteit om prinsen. En weer gaan we er niet over, hè. We gaan er ook prinsen over. Mag ik heel graag de truck naar voren? Zef, u was zo vol lof dat je het allemaal georganiseerd hebt, maar hoe moet de truck? Kijk. Dankjewel Frank. Ik zeg hier aan zwart fruit. Dan mag ze iemand zeggen. Nogmaals, die gaan we er niet over. Mag je de buitenmars eens afmars voor de Vlaarsen. Yeah.
verleren we nooit. Zie mij zitten zonder reden, jongen, ziet dat geen gezicht. Ik ben verwacht op meer gewerkt. Wat moet ik doen, ik weet het niet. Ik ben ze jaar voorbij gevlogen, naar een veldje aan de stip. Schon een tijd gehad het, met die uitjes te gevoel. Meestal word ik in de nevel, naar een feeling op mijn schoen. Vergeet ook hoe ik dit missen, dit is de wack en deel van mij. Het was een leven, zing ik het lied. Ik zal het niet leren, zing haar mee. Ja, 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 we zingen me nog door. Ik heb een kaart terug in mijn vrienden, mijn zon staat in mijn machine. Zingen weer, ja, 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 we zingen me nog door. Het wordt gelazen op die dynamiek en dit superjaar. Op dat wat is, op dat wat kun en op dat wat wordt. Schon die Wege hatte, mit den Anschluss ich sah nichts davon, wo ich hatte, in mein Herz schon nicht drauf, auf die kleinen Augenblicke, jeden Tag, wenn jeder Tag, für was Leben, sing ich den Weg. Ja, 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 wir sind immer noch da. Ich hab ein Kaffee in mein Frieden, meine Sonne statt in der Maschine. Singen wir, ja, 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 wir sind immer noch da. Der größte Glas und die Dynamik und das Superjahr. Und das war es, und das war's Glück, und das war's War. Na, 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 na. Mijn
Goedenavond, Brian Beckers, want dat is nu die naam weer. Die is juist de ganse historie van de Wereldstad een beetje voorbij getrokken. En we gaan het nog even meer historie van de Wereldstad hebben. Maar eerst gaan we het een beetje over die historie hebben. Over Brian. En dan hoop ik dat in dit geval de Bibelnetwerk. Zijn ze erbij? Ja. Life of Brian. Brian die is een paar jaar terug is toen in de USA geweest. Hoe lang is dat geleden? Ik ben vertrokken in het begin van 2017, dus nu 1,5 jaar dat ik terug ben. Terug naar beneden. Mooi. Toen is er even teruggekomen. En daarna is ze naar Houten gegaan. En Eindhoven. Ja, eerst Eindhoven, daarna nog 2 maanden in Houten. Ja. En vanavond weer terug naar beneden. Maar ik is ook, zo in zijn 2 weken, ik heb ze ook terug naar het zuiden, maar ik heb ze net minder zuidelijk, volgens mij. Ik heb ze enige idee hoeveel op doen. Groen en geel. Fortuna. Fortuna, ja. Dat is namelijk ook een van die liefdes. Je kunt die leven trek aan die familie lopen. Maar de sap zou de sap niet zien als 4 jaar ingedoken worden. En we hebben ook een en ander gevangen waar de sap minder blij met wordt. En dat wil van hoe aan zich doen. Daar zouden ze in bepaalde stadsdelen groeit op zijn. Wilt ze er even hier herhalen? Heel verstandig. Maar verder nog wel een beetje voor dit gemaakt en ik vraag de stad om jij dicht voorbij Brian te komen zodat er zich wel een beetje bij ons toeschikt vullen. En verder nog een leedje voor dit hebben we gemaakt en dat is als je 1 op 10 Life of Brian. Helaas was het wel van achter de coulissen hoefde, want toen kreeg ze met Jeroen bleef. Onze orgelman Richie Baks. Voor je rechts. En Jeroen Rijtjes, die kregen dus dood allemaal net. Allemaal podium Vries. Oh, Wie dan ook nog wil ze terug. Van Bo ook nog wil ze terug. Die grote USA was het hier gans te veel. Du dankst hallo, hoe fröhlich dat ik leef. Maar nee, is zo'n lied, hoe gelijk toch het lied. Goodbye my friends, ik heb genoeg beleid. Wie dan ook nog wil ze terug. Van Bo ook nog wil ze terug. In Houten aan het spoor, dat het eigenlijk niks wordt. Doe was gebeurd, je leeft de tijd niet goed. Maar als de stad zich meldt, met groot en groen geweld, dan neem ik zo'n door kriebel ik gebloot. Wie dan ook nog wil ze terug. Van Bo ook nog wil ze terug. Voor het voetballen wordt, wordt het verlangen wordt. Het mag maar niet vind godsnaam van ons. Dan kan er nooit meer in de fout, dan is zich weer een lijn oud. En zingst u nooit meer iets te zingen ons. Wie dan ook nog wil ze terug. Van Bo ook nog wil ze terug.
Hoe van ook nog de lekkerste trek. Van hoe ook nog de lekkerste trek. Het ligt een beetje aan wie snel de prinsen Brian en ompleden zien, die vaak nog het refrein wat te zingen. Wie dan ook nog de lekkerste trek. Want hoe ook nog de lekkerste trek. Dat ziet er toch wel een stuk beter uit volgens mij. Want toen is nog Glenn teruggekomen, die weer in de Haarhof. En zoals toen het, denk ik als trouwe Fortuna supporter. Fortuna oorspronkelijk goed gelijk. En hoe weet ik heb de mooie dia-presentatie gezien en we hebben net eigenlijk ook kennis gemaakt met die familie onderwijl die speech. En niet alleen Fortuna wordt gedaan, die geluk wordt gedaan, die vrouwen Fortuna vanavond in Fortuna 54 Groen, dat moet gedaan. Dus mag ik alsjeblieft zo innoveren. En ik zat ook met een dit keer op de katalog. Die proces, speciaal voor u en voor Fortuna en voor de Wereldstad breng ik weer nu dit levenslied. En we mogen dansen. We mogen dansen. Door een motje. En we mogen ook gegroeid worden. Weet je? Als u weer op die tribune steekt, Fortuna goed gelijk. Ook in Noord-Holland voetballen, Fortuna goed gelijk. En de prins van Oostenrijk dan nog, Fortuna goed gelijk. En ze winnen of verliezen, zingen essen, promoveren, ze geweldig overal. Dat Fortuna goed gelijk. Weer op die tribune steeds, Fortuna goed gelijk. Ook in Noord-Holland voetballen, Fortuna goed gelijk. En de prins van Oostenrijk nog, Fortuna goed gelijk. En ze winnen of verliezen, zingen essen, promoveren, ze gaan hard overal. Ons Fortuna goed gelijk. Dat is een beetje aardig. Dan met zeker aan het einde gekomen van de stad van dit jaar. Zo mooi in de stad. Moest er zijn. En dan krijgen we onze voorzitter Jan, onze Jos Kremers. En onze irritant Sander Klinkers. En we hebben namelijk een cadeau voor dit, Brian. En dat geeft Jos dit aan. Brian, het is wel gezag geworden over Prins en voetbalclubben de afgelopen dagen. We hebben misschien gelezen, de komende 5 of 30 weken in januari kreeg in de Roxy een prachtige documentaire gepresenteerd werden in Foxport over de Fortuna 54 van Klein. Ze worden binnen 24 uur worden hartstikke goed verkocht. En we vinden het chic om de eerste 2 kaarten nog aan te bieden. Ook dan realiseren wat Fortuna 54 echt de grootste club van Limburg ooit teweeg heeft gebracht. Je speelt tegen Bayern München, tegen Real Madrid en tegen heel veel nationale teams.
En één ding wil ik je weggeven, want dat is gelijk, dat zit op de eerste. Je zit heel veel voetbal in die club. En weer van App-Rate, weer van Feyenoord, Ajax en weer van PSV. En weer flink gestrekeld naar de achteraf komt met een dikke proficiat. Dus als je van Roda is, of van Fortuna, of van RVV. Dat is de Oud-Prinsen, ruimdenkend. Dat zijn de Vlaars, ruimdenkend. En dat is de Wereldstad, ruimdenkend. Bosaanhoud, en Brian, is niet zo wedstrijd misschien één die nog onze stad lijkt altijd in een kort officieel gedeelte. Maar voor met de titel over, dus ik ken die nog niet zo veel titel even op nu te klanken. Veel wat zoals die stadvergadering iedere maand een korte rond op. Dus zo'n 170 kilometer ben ik met de huis iets sneller op denk ik voor wat ze ook eens vertellen. Vera Sander, ik welkom heet Jos Franks die club. Het is gedaan met nu met de bidden op de wc, ik kreeg het beeldje aanreiken. Vanaf vroeger het hel werken. Toen was het naar Beerwonen, zeker de eerste jaar van de ganse club. Toen was het al die jongens wit door de wc en dat soort dingen. Dus het wil een jaar hel werken. En die zo'n jaar. 54. En die zo'n jaar hel werken ook een medaille de hel werken is. Sander heeft hem het ganse jaar gedragen. Kilo's afgevallen. Wat past weer? Wat past weer? Sander, zoals we ons een medaille. Ik zit er wat dan. We zijn een beetje goed gesloten. Los opgeslagen, is het stabiel? Ja, ook dat kun je nog